Hoi allemaal, welkom bij Blonde Beauty Fashion als je nieuw bent en als je al vaker komt, welkom terug. Leuk dat je er weer bent. En ik wil vandaag een everyday make-up tutorial gaan doen. Dit is de look die ik heb gemaakt en het gaat eigenlijk vooral om de oogschaduw. Daar heb ik namelijk een review van gezet op mijn site. En omdat ik eigenlijk nu, normaal had ik op zondag een artikel, een geschreven artikel en dan op woensdag en op zaterdag een filmpje. Maar tegenwoordig heb ik natuurlijk op zondag de vlogs. Als je die nog niet gezien hebt, zou ik super leuk vinden als je even wilt kijken. En dan hou ik eigenlijk geen plek meer over in mijn week, zeg maar. Omdat ik dus 3 dagen post. Om nog af en toe een geschreven artikeltje te doen. En toen dacht ik, weet je wat ik doe? Ik doe gewoon een filmpje bij het artikel. En in het filmpje ga ik nu eigenlijk vooral vertellen wat ik ervan vind. En op de site plaats ik gewoon nog wat foto's. Of eigenlijk wat foto's, best wel veel foto's. Zodat je nog even goed kunt zien. In het filmpje maak ik dus zometeen zeg maar deze look. Maar bear with me, want het wordt op een gegeven moment heel donker. Want het wordt ineens super donker buiten. En zoals je ziet is het nu gewoon weer licht. Dus aan het einde van het filmpje is het ook. Dus dan kan je het nog even goed zien van dichtbij. Maar nou, bear with me bij het middenstuk. En ook bij het stukje waar ik de oogschaduw laat zien wordt het wat donker. Maar je ziet me nog wel, maar wel beduidend minder goed dan nu. Dus dan weet je dat eventjes voorafgaand. Sorry daarvoor, maar in ieder geval staan er hele mooie foto's op mijn site. Nou, dan gaan we nu naar mijn blote billengezicht en dan kunnen we beginnen. De foundation, of eigenlijk CC Cream, die ik de laatste tijd heel veel gebruik voor gewoon naar mijn werk en zo, is de Youth Lab CC Cream. En dit is een factor 30. Deze is voor normal to dry skin. Ik vind hem heel fijn. Ik heb geen idee welke kleur het is. Misschien is er maar één kleur van. Ik denk dat er maar één kleur van is, maar ik gebruik hem heel vaak. Ik weet niet of je het kunt zien, maar hij is al een heel eind op. Ik heb al dagcreme op en basis. Dagcreme en een... Zo, kom er lekker uit hoor. En een primer. Deze CC Cream... CC is color correcting, zeg maar, maar... Tegenwoordig noemen ze alles ongeveer BB Cream of CC Cream. Maar deze CC Cream vind ik heel fijn, heel licht, maar toch wel een soort van medium dekking. Maar hij voelt gewoon heel luchtig aan op je huid. En hij ziet er heel natuurlijk uit. En ik vind de kleur is ook goed voor mij. En hij is dus nou ja, ook lekker voor drogere huidjes. En nou, dat heb ik zeker in de winter, heb ik daar heel erg last van. Sowieso wel. Nou, ik breng eigenlijk altijd aan met mijn vingers. Ik ga ook niet al te veel praten ondertussen, want dan wordt het een hele lange video. En het gaat natuurlijk vooral om de oogschaduw. Maar ik vertel natuurlijk wel wat ik op mijn hoofd smeer. Ik ga nu de Bourjois Radiance Refill Concealer gebruiken voor onder mijn ogen. En ik doe zeg maar dagelijks niet superveel concealer of zo. Gewoon alleen maar op de wallen en op de rode plekjes. Ik heb toevallig een paar onzuiverheden... Hier, geen idee, echt 3 op een rij of zo ineens, out of the blue. Hartstikke leuk. Dan de Estée Lauder Double Wear Concealer. En ik heb hier de kleur 2C Light van. En van die Bourjois heb ik gewoon de lichtste kleur. En die is echt vrij licht, die is in de zomer echt te licht voor mij. Dan mijn wenkbrauwen, zoals altijd met de Anastasia Perfect Brow. Had ik even moeten slijpen eigenlijk. Wilde ik gisteren al doen. Ik borstel ze altijd eerst even naar boven en dan zet ik hier een randje wat ik een beetje naar boven werk. En dan borstel ik ze naar beneden. En dan zet ik naar boven een randje. Of een lijntje is een beter woord. En dan kleur ik het nog een beetje in. En de ene dag neem ik wat meer de tijd voor dan de andere dag. En ik weet niet of jullie het ook hebben, maar de ene dag zit het ook beter dan de andere dag. Dan denk je, nou nu hoef ik er echt bijna niks aan te doen. En de andere dag denk je, nou ik weet het niet hoor, maar hoe dan? Het is nu zaterdag en dat betekent Wie is de Mol? Ik vind echt Wie is de Mol fantastisch. Ik vind het echt een heel leuk programma om te kijken. Wij kijken het ook altijd, Sven en ik kijken het altijd samen en doen ook altijd samen mee in die app, zeg maar. We hebben nu zelfs een groepje op de app met raden van Wie is de Mol, zeg maar. Maar
Ik vind het altijd heel ingewikkeld, maar ik vind het altijd wel heel leuk. Oh, het wordt echt heel donker buiten. Oké, okay, bear with me. Het gaat vooral om de oogschouder zometeen. En daar staan gewoon echt wel gewoon goede foto's staan op de site, hoor. Dus als je het nu denkt van, nou, ik kan helemaal niet zien waar het mensen het over heeft. Op de site zie je het. Heb ik trouwens wel verder een andere look op. Want die foto's had ik al gemaakt toen ik tot de conclusie kwam dat ik eigenlijk nooit meer artikelen plaats. Maar goed, Wie is de Mol dus? Love it. Dus ik ben heel benieuwd wie van jullie ook Wie is de Mol kijken. Ik gebruik nu het Hourglass Ambient Lighting Powder in Dim Light. Om de boel een beetje te zetten. Oh, het wordt echt heel donker. Sorry. Dan kunnen we wel een beetje bronzer gebruiken. Dit is de Glam Bronze van L'Oreal. Dit zijn trouwens dingen die bij mij niet heel veel veranderen, hoor. Dus dit stuk is niet heel innoverend. Oh nee, en ik wilde dus nog twee filmpjes opnemen zo. Ik weet niet of dat kan. Blush. De Baked Blush van Be Creative Makeup van Issy Paris. En dit is de kleur 001 Romance. En die ziet er zo heel anders uit dan op je gezicht. Dus ik zou hem zeker even swatchen als je in de winkel bent. Maar ik vind hem heel fijn. Gewoon een hele frisse, beetje koele, maar niet heel erg koele blush. Maar hij is, zoals je ziet, dit ziet er echt helemaal niet heel erg roze uit. Maar hij is echt vrij aanwezig. Ook al gebruik je er heel weinig van. Ik gebruik wenkbrauw gel. Dit is de L'Oreal Brow Artist Plumber in gewoon de transparante kleur. Dan oogschaduwbasis. Want het gaat natuurlijk om de oogschaduw vandaag. Dit is de Catrice oogschaduwbasis Prime and Fine. Dan laat ik dat even drogen en dan gebruik ik de MAC Soft & Gentle Mineralized Skin Finish. Of de Mineralized Skin Finish in Soft & Gentle. En die breng ik aan met mijn Real Techniques Fan Brush. En ik moet zeggen dat ik niet elke dag highlighter doe. Het hangt een beetje vanaf hoeveel glans al in mijn blush zit. Nu zit er op zich vrij veel glans in mijn blush, maar ik heb er zin in. In alle donkerte. Nou, dan gaan we er toch maar voor het plaatje van deze tutorial. Of tutorial van Everyday Makeup Look. En ik haal hem even uit het hoesje. Deze Dior oogschaduw. Dit is de Dior Mono oogschaduw in 658 Cosmopolite. En voor wie Masha van Beauty Gloss volgt, en ik denk dat heel veel van jullie dat doen, zij is helemaal gek van deze oogschaduw. En daardoor was ik er heel benieuwd naar. En hij was op een gegeven moment in de aanbieding bij de Bijenkorf. Ik dacht, ik ga het gewoon proberen. Het is deze. Het is echt een hele mooie, een beetje metallic, taupe, bruine kleur. Maar die is gewoon heel makkelijk voor elke dag. Want je doet gewoon soep, soep, soep en je bent klaar. Ik vind het elke keer weer vreselijk als ik met mijn kwast erin ga. Omdat je dan het mooie Christian Dior logootje verder vervaagt. Maar goed. Ik pak mijn MAC 217 en daarmee breng ik het gewoon aan over mijn bewegend ooglid. En dan in mijn arcadeboog. En that's it. Gewoon blenden, blenden, blenden. Ik ben zo blij, zo ziet er heel heftig uit. Ik ben zo blij dat ik ook foto's heb gemaakt. Want dit is echt niet oké. Okay. Het sneeuwt nu. Why? Why, why, why? Nou, deze video moet je dus gewoon een beetje zien als bonus bij het artikel. Laat ook weten wat jullie in het vervolg, of jullie dat fijn vinden. Ik denk dat er sowieso iets minder productreviews komen, zeg maar echt met foto's en al in combinatie met dus een filmpje. Het zal dan eerder gewoon zijn dat ik alleen het filmpje doe, tenzij het licht zo waardeloos is. Maar ja, laat maar even weten ook of dat jullie heel erg de geschreven artikelen dan missen, want ja, ik heb veel meer kijkers op YouTube en ik krijg altijd veel meer reacties en zo, maar ik weet dat er nog steeds ook genoeg mensen mijn site bezoeken, dus ja, let me know. Mijn site is trouwens net vernieuwd. Hè? Ik weet niet of jullie het al gezien hebben, maar per 1 januari heb ik een nieuwe look op de site. Ik ben er echt mega blij mee, dus ik ben heel benieuwd wat jullie ervan vinden. Dus ik ga mijn site ook helemaal niet wegdoen of zo. Absoluut niet. Ik blend dit goed in. Zoals je misschien nog kunt zien ik vind het een hele mooie metallic glans hebben. Niet te heftig, zeg maar. Niet zo van, je hebt echt een enorme metallic oogschaduw op. Ik blend trouwens even met een semi-schone kwast. Dit is de Zuva
Soft Diviner. Oké, het sneeuwt nu echt heel hard ook. Oh nee, en Sven en Niels zijn buiten. Nou ja, die overleven het wel. En ik vind het een hele makkelijke oogschaduw mee te werken. Zoals je ziet, je bent echt zo klaar. Hij is, sowieso is het natuurlijk gewoon een plaatje. Zo'n Dior met dan zo'n, fluwelen zakje eromheen. Maar hij combineert eigenlijk bij heel veel. Hij is niet super cool, niet super warm. Nou, hij is meer cool dan warm, maar niet te cool, zeg maar. En hij is gewoon heel makkelijk. Hij vervaagt makkelijk. Het is een hele zachte, bijna crème-achtige structuur. Ik ga iets dichterbij zitten, zodat je nog soort van kunt zien waar we het over hebben. Maar ik vind hem echt heel mooi en heel fijn en heel simpel. Ik ben echt heel blij dat ik hem gekocht heb. En het is gewoon eentje, die kan je echt voor gewoon everyday prima gebruiken. Maar als je kunt hem ook heel mooi opbouwen voor 's avonds. En als je niet zo vaak make-up draagt, is het sowieso een prima kleur voor 's avonds. Dan krul ik mijn wimpers met de HEMA wimperkrultang. En dan gebruik ik de Maybelline de Falsies Push-Up Drama Mascara. Niels vindt dit een enorm fascinerende verpakking. Met dat glim, denk ik. En dan weet hij niet aan welke kant hij hem open kan draaien. Oh, trouwens, ik wil een keer wimper extensions. Lijkt me echt fantastisch, maar ik wil wel hele natuurlijke. Want als ik echt van die, ja, ik noem het altijd van die olifantwimpers, als ik gewoon echt enorm grote wimpers doe. En toen was mijn batterij leeg, maar het klaarde wel direct op. Dus ik kan nu ook even goed laten zien. Dit is dus de oogschaduw waar we het over hadden, die je in donker misschien niet kon zien. Sowieso is het nu een beetje mijn look. Maar goed, ik had het over wimper extensions. Als je nou in de omgeving Utrecht woont en je hebt een hele goede tip voor hele mooie natuurlijke wimper extensions, please laat even onderin weten. Want het luistert heel nauw en ja, ik ken niemand, zeg maar, die het doet, zeg maar, die dus een goede tip heeft. Dus laat vooral even weten hieronder in de comments. Zou ik echt super fijn vinden. Maar goed, dit is dus de... Ik was met mascara bezig, maar nu kan je het gewoon eindelijk even zien waar we het nou eigenlijk over hadden. Ik breng nu nog een laagje waterproof aan, gezien het fantastische weer buiten. En dat is de Maybelline Less Sensational, zoals altijd. Soms doe ik trouwens ook nog een beetje van de oogschaduw onder mijn ogen. Maar ja, voor nu vind ik dat te heftig. Maar soms doe ik dat omdat ik dat gewoon ook wel heel mooi intens vind. En wat ik al zei, soms bouw ik hem gewoon wat meer op. Maar nou, ik vind hem echt heel mooi. Ik ben er echt heel blij mee. Wat ik al zei, fijne textuur, top. Fixing spray, dit is de Ethos Makeup Fixing Spray, Long Lasting. En dan is dit het uiteindelijke resultaat. Ik hoop dat je het leuk vond. Ik hoop dat je het een beetje hebt kunnen zien, ondanks het donker. En ja, ik wil jullie weer ontzettend bedanken voor het kijken. En ik zie jullie snel. Oh, en vergeet niet de foto's op mijn site te checken voor wat meer beter zicht op hoe dat ding er nou eigenlijk uitziet. Die mooie oogschaduw. Nogmaals super bedankt voor het kijken en ik zie jullie snel. Doeg!